4 pro-Palestijnse demonstranten hebben vrijdag de bijeenkomst van de controversiële Israëlische spreker Hanania Naftali in Zusterveen verstoord. De zeel, met 800 mensen, hoe stemt de actie, troch Shalom Aleichem te jongen. Vrede zij met jou. The thing is, I think it's quite interesting that we are here 800 people, outside 10 people. Boetendoor staan er zo'n 20 demonstranten en er is een soort politie aanwezig. Naftali is omstreden en wie jeder net welkom in de lawaai in Drachten. Deze locatie bleef on het laatste geheim. Hij komt hier om de mensen te uitzoeken dat Israël niks fout doet en goed doet. En hij broekt er alleen maar leugens voor. Het maakt dus echt boos. Wij wilden het net hebben in Friesland. Ja, daarom ben we hier, omdat Loet ik jaren te litten. Dat we er net mooi akkoord binnen, dat Sanny hier komt praten. Ik wil eens even zijn verhaal horen. Wat vindt u ervan dat hier gedemonstreerd wordt in Zuisterveen? Het is iedereen zijn goed recht natuurlijk om dat te doen. Het verbaast me wel een beetje trouwens. Ik had het niet verwacht hier zo, maar ja. Naftali werkt in het mediateam van de Israëlische premier Netanyahu. Hij komt online op voor Israël en het Joodse volk. De organisatie Christenen voor Israël had hem uitnodigen naar Nederland te komen. Er zijn mensen dus die er moeite mee hebben, maar dat is hun probleem. Maar ik denk dat het vooral een gebrek aan kennis is. We hebben afgesproken dat we ook met de politie dat we hen niet benaderen. Maar ik sta soms te popelen om hen uit te leggen hoe het werkelijk zit. I pray for them. As an Israeli, as a Jew, I urge you also to pray for them. They are not my enemy.